Dit is het demonstratiemodel van een hoes, bouwd van hemp. Zo, goedemorgen. Goedemorgen. Welkom in het Hennephuis. Welkom. In het hemphoes, dat tijdelijk achter de blokhuispoort in Ljouwtstedt, kun je zien hoe het hemp verwerken wordt. Een huis is een van de belangrijkste toepassingen waarin je die grondstof, vooral het hennephout, de kern, goed in kan zetten. En ten eerste is het een heel duurzaam gewas en ten tweede is het ook om in te wonen heel gezond, want het geeft een mooie dampopen structuur. En daarmee is het veel gezonder dan woningen met vlamvertragers bijvoorbeeld of folie ertussen. Dus het heeft een mooi binnenklimaat. Het is 75 minuten brandweer, houdt de warmte tegen. Dus het is een systeem wat heel goed functioneert. En het is net zo, als je het 100 jaar wil laten staan, lijkt het 100 jaar staan. Maar als je na 100 jaar er flauw van bent, je strooit het uit over de land en je verbouwt een nieuwe hennep op. Dus dat is de hele circulaire economie, zeg maar. Omdat je hetzelfde product weer als grondstof, als bouwstenen gebruikt voor de nieuwe. Er zijn nog volle meer toepassings. Heel bekend is natuurlijk henneptextiel. Vroeger werden de zeilen van de VOC-schepen al van hennep gemaakt. Tegenwoordig hebben we weer allerlei hennepkleding. Maar daarnaast worden de hennepzaden ook gebruikt om er voeding mee te maken. En de bladeren worden steeds vaker voor medicinale toepassingen ingezet. En wat ik nog vergeet is, de hennepvezels worden ook voor plastics gebruikt. Dus bijvoorbeeld als een vervanger voor glasvezel in de autodeuren van BMW en Mercedes bijvoorbeeld. De hemp wordt in Greensland verbouwd en ook in Friesland binnen Pifjeltjes. Het zou eens volle meerbroek worden, vindt het Hemp Collective. Maar er hing het nog wat een negatief imago om het product heen. Als je mensen vertelt over hennep, wordt het vaak gelinkt aan coffeeshops, aan de recreatieve variant. En dat is eigenlijk heel erg jammer, want je kan er gewoon ontzettend veel meer mee. En het is ook een hele andere soort hennep. In het hemphoes is het al te zien en te proeven. Dat kan nog ont 11 september.